Hallo, how doen je agus falche go program Kiet se Sheikh Jiak? Kiet se Sheikh Jiak? Na ke Kiet se Sheikh Jiak? Kan je like good Jeffer? Maar as soon good eiken has een haast cully show. Agus ga jou roots and be ach cruven. Maar a savage ha Ian haast a cattle so famous in Fairwear. Pas ik hier mee brachtjes, maar Na Sheikh. Okay, ha Ian haast the cattle Ian. Throw it, ha brachis jishal. Brachis? Wait, er zo'n brachis? bra. Brood? Uh-huh. Er zo'n brachis? Start again if I used to get you China collar in. Shiva. Okay, and you has nadal she's in knock and a hen. I guess. Han phone nach me graag wil sin paskere voor. So wie sin nadal she's in chin. I guess Rukishin a voor nog ach famous in a fall of a guy here. Veel te Ian jammer. Hij haast de cattle in de smeun je kijkt. Ja, een kiesje, een hula root en some penta. Ach, sla ma gaan nog hier. Ja, I'm sure. En green China mag. I'm sure the share in it. Has je een kosher zo'n u ga uren jaren te kunnen Hier het al tussen chin. Kerson een map graad al she's in de hen. Dis ek hem maar Ìmpidh arm. Ìmpidh. Nie wil gaan hou. Maar hier het al tussen chin. Wat wil ik kindje? Gaan we kindje. Hoe kind? Gaat je wel toch gaan? Ben jou met tolle Jimmy show. Misschien. Je tuurde hou. I know, waarom ik heel goed shot. Maar Rutte kent een inje. Vurig! Vurig er zo'n minute! Oh! Avali! Ga wel shoot! Alistair! Robert! Catch a bellship! Hieke we mag! Geneel zo even! Hieke we mag!